ik was een meisje dat best wel heel erg verlegen was. Ik had heel veel complexen. Ik voelde me niet goed genoeg. Ik zag mijn eigen waarde niet. Ik was heel onzeker, verlegen, twijfelachtig. En dat allemaal door de omstandigheden waarin ik mij bevond met mijn familie. Want wij leefden in een leven vol onzekerheid. En dat deed mij ook weer gelijk minder voelen dan de anderen om mij heen. Dus ik dacht dat ik niet goed genoeg was. Nou, mijn ouders en ik kwamen hier naar Nederland als asielzoekers. Dus we hadden nooit een vaste woonplaats. Het was altijd onzeker over wel of niet mochten blijven. En altijd verhuizen van asielzoekerscentra naar andere asielzoekerscentra. En we hadden nooit die vastigheid, nooit die zekerheid of we wel in Nederland zouden mogen blijven. Ik begon in de diensten ook vaker te horen over de Heilige Geest. Ik zat toen ook in Godlywood, dat heeft me ook heel veel geholpen. En daar werd ook meer het belang van de Heilige Geest uitgelegd. Dat God is in ons, die onze kracht geeft, die ons de vrede brengt, de zekerheid en ook de kracht om door te gaan. Dus ik begon dat zo steeds vaker te horen, maar toch dacht ik van, ja, maar waarom ik? Hoezo zou God in mij willen wonen? Hè? Dus dat had ik dan heel erg. En toen kwam de eerste vast van Daniel. En ik deed eigenlijk mee om mee te doen, omdat iedereen deed. Dus ik dacht van, ja, kan nooit kwaad, laat me het gewoon doen. Maar ik gaf niet mijn alles. Dus ook na de vast van Daniel, toen ik ook de getuigenissen hoorde, ook van mensen die gedoopt werden met de Heilige Geest, die ook waren veranderd en verandering zagen, dacht ik van, oh, ik heb eigenlijk een kans laten gaan. Dus toen de volgende vast van Daniel kwam, was ik me eigenlijk al een beetje aan het voorbereiden van oké, ik wil het nu anders doen. Ik ga voor de volle 100%, echt voor een verandering. En ik begon ook al een beetje te kijken van oké, maar God, wat wilt u van mij? En in die vaste was echt heel anders, omdat ik echt meer ging graven in mijzelf. Dus ik moest mijzelf overgeven, mijn twijfels, mijn onzekerheden, mijn complexen. Ik begon ook meer te zoeken, ook in de avond opstaan, in de nacht, meer Bijbel lezen. Echt meer uit God zoeken. En ook thuis ging ook meer van mezelf geven, meer doen en ook meer investeren in alles. En aan het eind van de vaste, toen die zondag, ik ging met een zekerheid. Ik dacht van, mijn God, oké, ik heb geloof ik alles gedaan wat u van mij vroeg, dus ik ga ervoor en mijn God, laat uw wil geschieden. Dus de zondag in de dienst was echt een zegen en toen werd ik ook gedoopt met de Heilige Geest. En de eerste verandering dat ik zag ook in mij was mijn manier van denken, dat anders was. Ik had die rust en die zekerheid in mij, maar ik merkte ook dat ik anders keek naar mijzelf allereerst. En daarna ook naar de dingen om mij heen. Dus ik begon mij niet meer te laten leiden door wat ik zag, want we waren nog steeds in die onzekerheid met z'n allen. Maar toch in mij was die zekerheid van oké, maakt niet uit wat er gebeurt. God is met mij, God is met ons en het gaat goed komen. Nou, vandaag de dag allereerst ben ik heel erg tevreden met mezelf. Ik ken mijn waarde. Ik heb Gods vrede in mij, de kracht en ik ben hartstikke gelukkig. Tuurlijk, strijden zijn er en alles, maar dat laat mij niet meer naar beneden gaan. Dat doet mij niet meer twijfelen of onzeker worden.